Dus dit is dus ervoor nodig voor de kerstborrel. En, ja, dit knopje dat is dan dat plaatje. En dit is dat plaatje. Hey Lex. Hey. Hey man. Hey. Voorbereiding aan kerstborrel? Ja, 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 zeker weten. Absoluut. Wat, wat moet jij nou veel doen tijdens die kerstborrel? Ja, al die instarts, hè. Dat is timing en precisiewerk. En ja, mocht ik nou in één keer ertussenuit knijpen omdat ik de spanning niet aan kan, dan moet ik het Romy even uitleggen. Dus ja. Ja, dus dat knopje voor is voor het ene. En ja, je kunt ook met die hendel zo. En als je hem zo trekt, dus nou, doe maar. Alex, voor een reguliere nieuwsuitzending. Ja. Hoeveel knopjes druk je dan in? Ja, dat ligt er een beetje aan. Geen enkele uitzending is natuurlijk hetzelfde. Heb je een live, heb je wat meer knopbewegingen. Maar we hebben een standaard draaiboek. En dan beginnen we met de headlines, we hebben een mailleest, dan hebben we twee items, dan hebben we twee kortjes, dan hebben we twee items, dan hebben we weer twee kortjes, dan hebben we twee items. Met een sportbumper ertussen en het einde. En als je dat allemaal zo schakelt, dan zit je op 65 knopjes die je moet drukken. Soms zijn het dezelfde, maar je drukt 65 keer een knopje in. Dus als je die hendel overhoudt, dan gaat hij van het ene naar het andere beeld. Ja, doe maar. Ja, het moet toch wel lukken? Ja. Oké. Okay. Nou, dan komt het wel goed. Lex, heb je misschien een leuke vraag ook voor de quiz? Ja, we hebben het net over de knopjes gehad voor de nieuwsuitzending. Maar ja, die kerstborrel is natuurlijk een heel evenement van allerlei schakelingen. Maar hoeveel, of hoe vaak, moet ik een knopje indrukken voor de hele quiz en alle instarts die we erbij doen? 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. 1, 2. 105. Nou, dat is de antwoord. C.